Bij Smeding, Groente en Fruit in Sint-Anne wordt een soort fysiek werk dien. Ze zijn al als kof dwaande, maar maatregels om de maaiwerkers zoen te houden. Hoe tillen we? Beter omgaan met onze spieren en dat soort spul. Veiligheid houden waar we ons mee bezig. En hopen dat mensen ook langer met een gezond lichaam bij Smeding aan het werk kunnen. Dat is ons doel daarvan. En het kan zo simpel wezen als letten op tillen vanuit de knibbels. Ja, we letten heel soort op veiligheid, maar inderdaad ik op tilhouding. En hoe doe je dat nou goed? Ja, meestal met een prutte kratten die verstouwen. Dus dat is belangrijk dat ze dat op een goede manier doen om schade in de toekomst zo iets mogelijk te houden. De bijeenkomst is georganiseerd door het ministerie van Sociale Zaken en Werkgelegenheid, TNO en het Bureau voor Fysieke Arbeid. Ze leren de bezoekers dat Smeding zoenenscoaches had. We zijn met 5 coaches en onder ons hebben we sinds kort ook inwerkbuddies en die hebben wij ook opleiden om ons werk wat te ontlasten. En dat is een beetje het voorbeeld dat je hem uitstralen wil aan alle bedrijven die vanmiddag komen? Ja, dat is gezond leven, gezond omgaan met je lichaam en ja, hoe kunnen wij zo lang mogelijk prettig met elkaar samenwerken. Er wordt ook jongen naar de levensstil van maaiwerkers. En dat doen we onder meer om mensen te helpen, door dingen aan te bieden van hey, hoe kan je nou gezonder leven. Dus dat zit hem in educatie, maar ik in het helpen met fysieke belasting. Als je last van de reg hebt bijvoorbeeld, daar heb je thuis last van, maar ik hier. We begeleiden mensen bij stoppen met roken, we informeren over gezonde levensstijl, gezond eten en dat soort dingen. Ja. Dat is vooral informeren en misschien eens een sportevenement organiseren? Of wordt het zo, je moet het dan net tussen bij de mensen controleren dat ze wel smoken? Zeg. Nee. Het belangrijkste is dat mensen het echt zelf willen. Het ministerie stelt subsidies beschikbaar voor maatregels die bedoeld binnen om in te spelen op een vergrijzende beroepsbevolking. Smeding wil zien of en hoe ze de gebruik van maken kennen.